Maar dit nummer is in principe het hutste nummer. En ook een van de kalfsten. Nou, dat is best wel humor, hoor. Nee. Oh ja. Meestal dan kondig je maar vals van... Dit is Johannes! Nou is dit is Johannes. Johannes, voor de koren ben weer voorbij. Is weer voor de hele vrij. Ik ken er dwalen en letter wat er wil. Hij griet dat ik reis, want zijn boeren hebben vol. Want ik, Johannes, had was verlet. Sommige mensen die begrijpen dat net. Ik denk die nooit wat te moeten. Bobben en stels je aan de porno boeken. Johannes. Johannes, wat is dat? Wat ik hier roek? Het roek hier nou houdt haast een peel in de broek. Stiet er oranje die enorme. Bout. Doe best de enige, die is aan. Stank jout. Johannes is een geile beer, levensgevaarlijk in het vrolijk verkeer. Wat mogen ze er nou weer pakken? Het maakt het uit, hij is kwijt die pragen. Want er begint een stoken brand, waar als die pillen over in harde pilkens, die begint erin. Maar ergens is een roodje te zien, ja. Johannes. Johannes, wat is dat? Wat ik hier roek? Het roek hier nou houdt haast een peel in de broek. Stiet er oranje in de armen. Doop is de enige, die is aan. Stank jout. Wat heeft Johannes? Nou een spiet. Maar 4 uur zijn peel al kliet. Hij kent er net meer, zo volle mooi. En hij wil zich als een opbakdooi. Een opbakdooi. Nou, dan mag hij wel een voetje, hè? Ja, netjes.